Ja, ik kreeg een aantal berichtjes van mensen die zeiden... ja, Harry, je moet toch wat zeggen over die toestand daar... met die Palestijnen en Israël. Ik denk, ja, wat moet ik daar nou over zeggen? Wat moet ik daar nou over zeggen? Ja, het is nu een enorme toestand van... ja, maar en jij? Ja, maar jij? En ja, maar jij? Ja, en jij hebt toen dit gedaan, jij hebt toen dat gedaan. En jij hebt mijn dochter verkracht en jij hebt mijn man vermoord. En dan gaan de ene ellende en het ene drama met het andere drama vergelijken. Ik bedoel, dat helpt natuurlijk, dat schiet toch ook allemaal niet op. En ja... en bij de Palestijnen zijn er natuurlijk ook mensen die zeggen van ja... dat wat Hamas heeft gedaan nu, daar sta ik ook niet achter. Nee, natuurlijk niet. Nee, dat begrijp ik. Ja. Maar aan de andere kant, bij Israël, precies hetzelfde. Ja. Ook mensen die zeggen die Netanyahu, ja, die heeft veel te lang weggekeken voor die problemen van de Palestijnen. Ja. En dan moet ik daar dus dan... Wat moet ik daar nou over zeggen, vrienden? Eigenlijk niks. Eigenlijk niks. Het spookt door je hoofd. Bij iedereen. De hele dag. Je bent ermee bezig. Iemand schreef mij... Dus ik word er heel erg chagrijnig van. Ja. Dat worden we natuurlijk allemaal. Ja. Maar dat niet alleen, vrienden. Het is heel, heel erg... En we worden er allemaal, en dat is het gewoon, heel erg verdrietig van.